Ik ben Jaap Droesma. Ik ben geboren in 26 1 1925. Dus ik ben 93 jaar. De mensen kennen mij wel, ja, ze kennen mij al jaar. Ja, dat is denk ik sta er gewoon groeit. Van het ene komt het oren. Ja, ik ben er aardig in roegelen. Wat dat dan gaat. Ik doe alle oorlog wat ook wel wat mij. Dat scheelt misschien ook. Ik doe hier in de rondleiding in Braakhok, het Vlaagsmuseum. En ik doe de rondleiding in Sjerken. En dat ben allebei de dingen, daar hadden ze me in de tijd voor vregen. En ik zei eerst, nee, dat is niks van mij, maar ik ben blij dat ik het in heb. En ik doe het nou graag. En dat scheelt ook misschien, dat mijn nog dogen. Wat dan hebben wij een minder jeugd hebben. Ten eerste hebben we de oorlog meemaken. Toen moesten we onderdoeken. En toen, goed hier na die tijd, toen moest ik al in dienst. En toen ben ik naar Indië gegaan. Ik ben in april 47 heen gegaan en april 50 bij het huis. Dat was 3 jaar. En ik ging een famke, die had 3 jaar op mij wachten. Geweldig. Ik had een geweldige vrouw aan. Maar die is al 23 jaar bij. Ja. Ja. En ik ga de vrouw uit het paradijs halen. Ik ben net vol die de vrouw uit het paradijs halen. Dat is tussen Kolm en Boerenpas haast een zwembad, dat heet het Paradijsje. En bij de boerman, dat zie je dat bij haar op het moeren van het Paradijsje. Daar heb ik de vrouw bij halen. En dat wie mijn geur leefde, ja. Je koeien nou zo vol en net met hen wat ik in de tijd, nou ja, dan winnen we op fysieke hè. En dan kan je nou heen gaan en nou, dan is die jeppen, dan hoeken die jeppen, dat was het hele jeppen. Nou ja, dat is al je nieuwerwets van. Ben je nou gedigitaliseerd? Welkom in uw Braakhok, het enige museum in Nederland waar de bewerking van Vlaaks naar te zien is. Je kan zien hoe je van Vlaaks klein maatje kennen. Maar waarom heet het eigenlijk het Braakmuseum, het Braakhok? Schwal ben vregen we wel eens, moeten wij hier spuien? Maar dat hoeven we niet. Ook eerlijk ben het hier mij net hoeft, want het oren gaat er een beetje uit. Maar ja, dit is echt wel onhoffelijk. Nou komen mensen kunnen nou zelf rijden wat dat dan gaat. Maar ik had altijd graag in. Maar ben je daar trouw je hobby net een beetje kwijtraken? Nou, nee. Ik ga eigenlijk orde denken vanzelf. En ik word er net jonger op. Ik ben nu 93, dus ik wil zeggen, ik ben al net vol mee. Dit is op die leeftijd zoiets doen. Ja, wat dat in mijn woorden of mijn stem, laat me zo zeggen, die is vereeuwigd. Ja, dat is een eer, ja. Ja, zeker.